Hallo allemaal, ik heb voor jullie een nieuwe video, potje oppimpen en ik heb dat hier al gedaan. En hier ook. Met stickertjes en vlinders en zo. Nou heb ik het idee om dat voor jullie ook te laten zien. En dat ga ik bij deze twee doen. Deze, die hebben zitten wat schaafjes in gezeten en die gaat ook weer erin. En hier zaten pennen en zo erin. En dat wil ik graag versieren. Dus ik laat beginnen met deze. Nou, ik heb hier van alles. Kijken of deze hier mooi eromheen. En ik heb trouwens allemaal armbandjes en zo. Dus. Mooi, ik weet niet, volgens mij is het wel mooi zo. En dan een hele dikke hier. Trouwens, ik heb al die armbandjes zelf gemaakt. En dan, ja, weet niet, is het mooi. En dan erin. Het hoeft allemaal niet hoor, wat ik allemaal aan het doen ben. Maar het zijn allemaal ideeën wat je ook kunt doen. Kijk. En dan heb ik hier allemaal, oh, ja hier. Hier allemaal heb ik allemaal nageltjes staan. Kijk. Dus, laten we beginnen met deze. En ik heb hier ook allemaal van die tools. Waar ik mee kan werken. En die heb ik ook gedaan. Dus laten we beginnen met roze. Een oud nagellakje. Ik heb trouwens allemaal. Als je glasverf hebt, kun je ook gebruiken. Maar ik heb geen glasverf, dus ik gebruik nagellak. Maar al deze nagellak die hier staan, gebruik ik gewoon kant nooit. Dus deze van Essence Color Go Out verpakking, die heet Ultimate Pink 108. Een hele oude kleur dus. Dan heb ik hier een plaat. Of ja, een houten ding. Ja, karton. Sorry. En hier ga ik dan een beetje erop doen en dan kan ik een figuurtje proberen te maken. Of niet. Ik weet niet wat ik ermee ga doen. Nou, laten we beginnen met een streep. Maar dit is natuurlijk mijn versie, maar je kunt zelf ook weten wat je ermee doet. Je kunt er ook stickers op plakken of lintjes. En ik doe het zo. Zo, nu ben ik bijna rond. Zo, dan heb ik een rondje van gemaakt. Het hoeft niet netjes. Maar dit is de rondje. En nu ga ik er onder ook eentje maken. Onder ook. En nu ga ik verder met. Oh, ik heb deze trouwens gedaan. Twee. En nu gaan we met een donkere kleur aan de slag. Een beetje donker oud roze roodachtig. En daar was ik van plan om hier de streepjes omlaag te doen. En de andere nagellak die ik al gedaan heb, is nog niet droog. Dat hoeft niet. Behalve als je er iets erover gaat doen. Ja, dan zou ik hem wel eerst laten drogen. Zo, en dan ga je dan helemaal. Oh, helemaal rond. Zo. Zo, nu dat ik alles rond heb, ga ik beginnen met een paarse. En dan ga ik ook streepjes maken. Maar dan niet zo omlaag. Ga ik hem zo doen.
Zal ik even laten zien. Eentje zo. En eentje zo. Elke raam soort van. I like it. En dan zo doe ik dat bij allemaal daar. Allemaal. Nu dat ik dat allemaal gedaan heb, ga ik verder met deze duo. Maar dan met de glitterkant. Oh. Met de glitterkant. En dan kleur ik zo deze in. En deze. En zo ga ik het allemaal doen. Met zo'n klein vakje. Ik weet alleen niet of het ziet. Ja. Maar dan is het voor de glans. Je ziet het niet zo heel goed. Nou ja, dat maakt niet uit. Je ziet wel iets. Iets zie je. En nu ik het allemaal gedaan heb, ga ik verder met deze etels. Nagellakje, een krekel. En ik hoop dat die ook opgekrekeld wordt. En dan doet alle andere vakjes deze en deze. En dan hoop ik dat hij ook gaat krakelen, maar dat weet ik ook niet. Goed, als het niet kan, als het niet gebeurt, vind ik het ook gewoon wel mooi. Als een soort matte effect komt of zo. En dan ga ik dat ook helemaal. Zo, nu dat ik het allemaal gedaan heb, ga ik mijn phone beginnen. Maar ik wil eerst laten zien, hij heeft niet echt gekrakeld. Maar het maakt niet uit, het is wel een leuk effect. En daar gaan we voor. En nu gaan we beginnen met de volgende nagellakje, deze. Ook van de Ethos, maar dan de effect nagellakje, een blauwe. En dan ga ik allemaal stipjes zetten op die roze lijn die zo loopt. Zo loopt. En dan ga ik die eerst even stippen. En dan doe ik met de dotting tool van Essence. En dan pak ik de dikkere bovenkant. En dan pak ik dan een beetje van die kleur. En dan stip ik die erop. En zo ga ik dan helemaal rond. Je ziet het niet zo goed. Maar ja, het is wel mooi. Ik laat het straks in een close-up zien allemaal. Dus dat komt goed. En nu ga ik met Max Striper, ga ik weer blauw, ga ik die kruis die hier staat, die ga ik dan in het midden een blauwe streep zetten. Zo. Zo. En dan raak ik. Zo. Deze is klaar. En ik heb ook besloten om die rode ook zo te doen. Dus ja. Deze is klaar. En eigenlijk zou ik deze nog doen. Maar anders. Deze doe ik volgende keer wel weer. Want anders wordt de video te lang. Dus. Bedankt voor het kijken. Doe nog een blauw duimpje omhoog. En een abonneer alsjeblieft op mijn kanaal. En ik hoop dat jullie het leuk vonden. En ik zie je de volgende keer weer. Doei!